100 coins. 300, 600.000! Hey kijkers, leuk aan Alec. Mijn naam is Ruben en vandaag gaan we verder met de Tabletop. Zo, ik kom even niet aan mijn woorden. Tabletop Racing, de Twin Cam uitdaging. En we moeten nog twee races voordat we naar die finale kunnen, de grande finale. We gaan naar Yo of Joy Sushi. Ik weet niet precies wat we moeten doen. Gewoon weer een strijd tegen zeven andere tegenstanders. Je hebt 8 plaatsen, dus 7 andere tegenstanders. En ik wil eigenlijk zo graag die Vauxrari, oftewel gewoon de Ferrari Enzo kopen. En op die McLaren P1. Lijkt me echt geweldig. En ik keek trouwens net bij de Breaking Bad truck, zeg maar, die nou ook voor me rijdt. Die heeft zelfs de kogelgaten bij de deur zitten. En voor degenen die Breaking Bad hebben gezien, ik ga niks verklappen. Mocht je hem nou willen zien, dan is het weer niet leuk eigenlijk. Maar het klopt eigenlijk perfect gewoon. Dus ik vind het gewoon geweldig. Hij ijst hem al. Ik wou hem ijsen, maar hij ijst hem al. Dus perfect. Ik hou deze even bij me. Ik drop die wallet van hem. Je hebt zijn wallet laten vallen. Er zitten wel heel veel mensen achter me, want ik rijd namelijk eerste. En dan heb je mensen achter je. Zo, de logic zo real. Deze bocht is niet heel erg mooi. Ik pak deze, drop hem maar even. Dan heb ik die EMP als iemand dichtbij me rijdt. Want op dit moment rijdt er niemand voor me en ook niet echt dichtbij me. Dus hopelijk kan ik dan even als ik deze daar drop, pak wel een nieuwe en dan pak ik misschien een bom of zo. Nee, een missile heb ik ook niks aan. En nou, ik wil eigenlijk gewoon die... die bom of die toxic gas of zo. Ja, gas. Iets van olie of zo drop je dan. Ik weet niet precies wat het is. Maar ik heb weer dat ijs. Heel leuk. Maar daar heb ik nou niks aan. Maar ja, maakt niet uit. Verdrop maar gewoon. Let's go. Ja, deze. Deze wil ik. Let's go. Ik weet niet precies wat het was. Zuurbad aanval. 100 coins. 300, 600.000. 1500. Let's go. Nou, doe nog maar een zuurbad aanval dan. Oh, en nog een keer 100. 300, 600, 1500, 2100. Oké, maar iedereen rijdt achter. Dit is wel heel slecht. Even opletten. Ik was meer aan het opletten hoeveel punten ik had. Want 2100 is best wel pittig veel. Volgens mij is dat heel het team. Want je krijgt 100 punten volgens mij daarmee. Maar dat kan trouwens niet. Dan zou ik 800 punten krijgen. Misschien voor de combo dan. Dat in zoveel tijd dat ik dan zoveel mensen heb geraakt. En oh, ik rijd best wel veel. Dat betaal ik nog wel. Ik ga gewoon even... Ik vuur even een ding op. Ik drop die boom hier. En dan ga ik gewoon even deze race afmaken. En dan gaan we... Ik heb alleen deze missile nog. En maar dat maakt niet uit. Kijk, ik vind het wel grappig dat ook echt zo'n ding rondrijdt ook gewoon. En al die katjes daarbij. Ik vind het wel heel mooi gemaakt. Dus daarvan. Maar we zijn gewoon weer eerste. Dus that's it. Très magnifiek. Op naar de volgende race. Oké, en deze tweede race is weer een of andere time trial of eliminatierace bedoel ik. En wat houdt het dus precies in is de laatste die valt heel goed af en je gaat net zo lang door tot er maar één winnaar is. Dus we moeten deze weer goed doen. Ik heb hier wel geleerd, ik moet hier het gas loslaten. Kijk, dan pakt hem veel beter. En dan sta ik al gelijk derde. Dus ze zijn weer aangepast. Ik moest even winnen. Shit, ik had net de dingen in de... Wow, what the fuck? We gaan stunten hier. Oké, ik moet heel even die gast... Ik ga schieten. Oh mijn god, ik miste hem net. Hoe kan dat? Oké, ze hebben hem dus weer aangepast. Dus, kijk het gaan. We halen hem in. Binnenbocht, let's go. Alle biljartballen aan de kant. Hey, hij bukt me altijd. Dat vind ik niet zo heel fijn, man. I don't like that very much. Oh mijn god. Nee. Wat doe ik? 5 van 5. Nee, was ik al af? Nee, kom op. Wauw, ik was net gehit door dat ding. Maar we gaan deze gewoon opnieuw doen. Wij kunnen dit gewoon. Let's go, opnieuw afvalrace. En ik mocht gewoon niet als laatste moet ik eindigen. Dat is net helaas wel gebeurd in de tweede ronde al. Maar nou gaan we gewoon ervoor. Voel die dingen. En wat heeft hij trouwens voor skin of zo? Je kan ook verschillende skins hier kopen. Zak een zwarte skin kost 10.000 euro en dan ik vond een beetje geldspung. Ik denk als ik die 10.000 euro nou gewoon spaar, dan dan kan ik die wat gaan we nou doen, jongens? Oh, got him. Ik had er van dit ding afgelukt. Als 10.000 euro nou gewoon spaar, dan kan ik die tenminste gewoon uitgeven aan een nieuwe wagen. En dan moet ik deze wel inhalen, want die ene bent er al afgegaan. Dus deze map is best wel lastig, vind ik.
die Back to the 80s. Oh my god, wat ga ik doen? Oh shit, ik ga laatste. Mag niet, mag niet, mag niet. Ik mag niet laatste rijden. Jongens, nee. Dit nam ik gelukkig goed. Die bocht nam ik gelukkig goed. Ah, oh, net te ver. Ik ren er wel laatste weer, want nou is er nummer 4 over. Maar misschien als ik deze gewoon inhaal. Eén voor één gewoon inhalen, dat ik uiteindelijk dat ik eerste ben. Dat vind ik prima. Ah, hij beukte mij. Hij beukte mij. Maar ik laat me niet kennen. Ik laat me niet kennen. Let's go, got him. Zo, got him. Oh, ik ben wel even gehit door een zuurbad. Maar we zijn weer derde. Nou, gewoon deze weer in deze bocht inhalen. Dan zijn we daar tweede. Kijk, en dan gaan we toch alweer gewoon goed. We zijn sowieso door naar de finale. Dus dat vind ik mooi. Maar, ik wil deze gewoon even... Nee, die was iets te ruim. Iets te ruim. Dit vlak achter me. Dus nou gewoon even gassen. Nou even gassen. Mijn is sneller. Let's go. Jij bent afgevallen, jonge maat. Nou gewoon even deze eerste plaats hopelijk pakken. Doe de speed, doe de speed. En nou hier het gas loslaten. Remmen, remmen, remmen. En ho, lekker. Oké, die vent rijdt best wel een beetje voor. We schieten nou. Hopelijk kunnen we hem inhalen. Let's go. 1 voor 1 inhaal. Dit is wel een mooie manoeuvre die we nou neerzetten. Dit is wel een mooie manoeuvre die we nou inzetten. 1 voor 1 halen we ze gewoon in. En gewoon op het gemak. Heel de laatste rij. En dan net hoppelepke voor. En dan hebben ze gewoon. Maar dat betekent volgens mij dat wij door kunnen gaan naar de finale. Ja, de finale van de Twinkem uitdaging. En dat gaan we de volgende aflevering doen. Want je moet altijd 3 races rijden. Dus dat gaan we de volgende aflevering doen. We hebben gewoon 3 en dan gaan we heel de finale doen. Dus ik zie jullie de volgende keer weer. Vergeet geen blauw duimpje achter te laten. Tot de volgende keer. Ciao.